geeft? Ja, wat bloemetjes en een barbecue. Mag ik even met u mee? Ja, dat mag. Natuurlijk. Ja, lust u altijd samen? Ja, alles samen. Was het niet door het eerste gezicht toen u uw vriendin ontmoette? Mijn vriendin heb ik ontmoet toen ik met mijn zus in Thailand op vakantie was. Zeg maar 3 dagen voor de terugreis. Toen werd ik gemasseerd door een leuk Thais vrouwtje. En die vroeg mij of ik een vriendin had. Ik zeg, nou, op dit moment ben ik alleen staan. Of zij iets voor mij wilde regelen. Ik zei, nou, dan moet je wel heel snel zijn. Want ik ga morgen al, of binnen 2 dagen ga ik terug naar Nederland. Nou, de laatste dag, een uur voordat ik naar Nederland terug zou vliegen, komt zij met een scooter aanrijden met Aika daarop. Ik zei, nou meisje, het spijt me heel erg, maar ik heb geen tijd meer. Ik zeg maar goed, laat ik een foto van je gezicht maken, zodat ik het niet vergeet bij aankomst thuis. Nu hebben we 4 kinderen. Mama, waarom deed je niet open? Ik was even bezig, schat. Dus u heeft in totaal 4 kinderen? Ja. Zij heeft er 2. 2 van mij. Ja. En 2 samen met haar. Dus u bent dan nu uw 2e leg, zoals dat zo mooi noemt. Zo zou je het kunnen noemen, ja. Ja. Maar dat had u natuurlijk nooit kunnen verwachten toen u gemasseerd werd. Dat u een vrouw zou krijgen en nog een keer 2 kinderen erbij. Nee, dat... Het was niet de bedoeling dat we zo'n grote familie zouden hebben. Ach, het heeft ook zijn mooie kanten natuurlijk. Maar het is wel heel druk hoor, dat kan ik je wel vertellen. Je kan er beter eentje aanschaffen eigenlijk die kant en klaar is misschien.